mijn boodschap voor de toekomst, dat we van wij versus zij naar jij en ik toe moeten. En ik denk dat we daar een beetje van vandaan zijn geraakt. We communiceren natuurlijk met elkaar in heel weinig tekens en met een zekere snelheid, waardoor de context van dingen vaak wegvalt. En ik denk dat we vaker elkaar bij de hand zouden mogen pakken en kunnen vragen aan een ander, hoe zie jij dat? Wat is jouw perspectief daarop? Of wat heb jij meegemaakt? Die vragen, die stellen we bijna niet meer. Luisteren is een keuze. En durf eens door de ogen van een ander te kijken. En neem dat nou eens een keer als een uitgangspunt. Dan denk ik dat je tot hele mooie, nieuwe, creatieve oplossingen zou kunnen komen. De verwarring is een beetje ontstaan dat als je naar iemand luistert, dat je dan ook moet doen wat die persoon je op dat moment vraagt. Maar dat heeft niks met luisteren te maken. Luisteren heeft te maken met oprechte aandacht voor iemand hebben en iemand serieus te nemen en dus te respecteren. Ik ben Corine Jansen en ik zou mensen graag willen uitnodigen om eens vaker nieuwsgierig te willen zijn naar het perspectief van een ander.